The subject of today's session is the plagues of Egypt. Het onderwerp van de studie van vanavond zijn de plagen van Egypte. Well, 10 plagues, obviously a lot to talk about. Aangezien er 10 plagen zijn, hebben we een hoop om te bepraten. And in particular, to try to understand what they are there to teach us. En in het bijzonder proberen we te begrijpen wat die plagen ons te leren hebben. Because, you know, on the one hand, as we read here in Exodus chapter 10. Want aan de ene kant lezen we hier in Exodus 10. God says to Moses, come in unto Pharaoh, for I've hardened his heart and the heart of his servants, that I might show these my signs in the midst of them. In 10 vers 1, daarna zei de Heere tegen Mozes, ga naar de farao toe, want ik heb zijn hart en het hart van zijn dienaren onvermurwbaar gemaakt, zodat ik deze tekenen van mij in zijn midden kan verrichten. And that you may tell in the ears of your son and of your son's son, what I have wrought in Egypt. And perhaps a more literal translation is, how I made a mockery of Egypt and my signs which I have done among them, that you may know that I am God. Vers 2. En zodat u ten aanhoren van uw kinderen en uw kleinkinderen kunt vertellen wat ik in Egypte heb aangericht, of misschien iets letterlijker, hoe ik de spot heb gedreven met Egypte en wat mijn tekenen waren die ik onder hen verricht heb. Dan zult u weten dat ik de Heere ben. So clearly, there is a mandate to remember this story, to tell this story to our children, to our grandchildren, for all generations. Why? Er is dus duidelijk een opdracht om dit verhaal te vertellen aan onze kinderen en onze kleinkinderen, alle generaties door. Waarom? We could say, because that's the story, we have to keep it alive. Which is undoubtedly partly the answer. Je zou kunnen zeggen, nou ja, dit is nu het verhaal en dat moeten we levend zien te houden. En dat is misschien een deel van het antwoord. But of course, as we have stressed relentlessly, the Torah, the Bible generally, is not a history book. Maar zoals we herhaaldelijk hebben gezegd, de Bijbel is geen geschiedenisboek. Even when it teaches us history, its purpose is not simply to teach us what happened. Zelfs wanneer het geschiedenis vertelt, is het doel niet simpelweg om te vertellen wat er is gebeurd. As we have noted repeatedly, Torah means teaching. It's teaching us how to live. Zoals we herhaaldelijk hebben opgemerkt, betekent Torah onderwijzing. Het onderwijst ons hoe we kunnen leven. The history is also there to teach us how to live. En de geschiedenis is er ook om ons te leren hoe we moeten leven. So the imperative of understanding what is the purpose or purposes of the plagues. Dus kunnen we zeggen dat de vraag voor vanavond is, wat is dan het doel van de plagen? What can we learn from them to teach us how to live? Hoe kunnen we uit die plagen leren? Hoe kunnen wij daar iets uit leren hoe wij moeten leven? So on that plane, I'd like to explore the sequence of the plagues on at least 3 distinct levels and trying to understand what's going on. Daarom wil ik de plagen bekijken op tenminste 3 niveaus om te zien wat er nu precies gebeurt. Now, on the most basic plane, when we ask ourselves what is the meaning of the sequence of the plagues, the challenge, of course, is to understand why the sequence is what it is. En als we ons afvragen van wat heeft de volgorde van de plagen ons te leren,
dan moeten we ons dus ook afvragen waarom de volgorde is zoals hij is. We might be inclined to think of the plagues as maybe a crescendo of increasing severity. We zouden kunnen denken dat de plagen in toenemende mate zwaar zijn. Steeds zwaarder. Except it clearly is not a sequence of continuously increasing severity. Maar dus je zult al snel zien dat het niet waar is dat het steeds zwaardere straffen zijn. Let's consider the sequence of the first three of the plagues. Laten we eens kijken naar de volgorde van de drie eerste plagen. The first was the plague of blood. The whole Nile, all bodies of water, turned to blood. That means nothing to drink. In de eerste plaag werd al het water veranderd in bloed. Alle waterlichamen werden bloed. Dat betekent dat er gedurende 7 dagen niets te drinken was. This plague, the Torah tells us, lasted a week. Can you imagine a week without being able to drink? De Torah leert ons dat deze plaag een week lang duurde. Kun je je voorstellen dat er een week lang niks te drinken is? That's very serious. That could even be life-threatening. Dat is heel ernstig. Dat zou levensbedreigend kunnen zijn. The second plague, frogs. En de tweede plaag is kikkers. Certainly not pleasant. Het is zeker niet aangenaam. Maybe even a health hazard because frogs aren't especially hygienic. Misschien is het zelfs een gevaar voor de volksgezondheid, want kikkers, ja, dat is niet echt hygiënisch. But not life-threatening, like not having anything to drink. Maar zeker niet levensbedreigend, zoals het is om niets te drinken te hebben. Frogs are more severe a plague than blood. If anything, the opposite is the case. Zijn kikkers een zwaardere plaag dan het water dat verandert in bloed? Nou, nee, eerder andersom. And the third plague, lice. Lice is a nuisance, but it certainly doesn't threaten, like even frogs, much less like the blood. En dan de derde plaag, luizen. Dat is een beetje overlast en hinder, maar zeker niet zo erg als de eerste plaag en ook niet zoals die tweede plaag. So, when we consider the sequence of plagues 1, 2 and 3, it's not a sequence of increasing severity. If anything, it's a sequence of diminishing severity. Dus als we kijken naar de eerste drie plagen, dan is het zeker niet zo dat de plagen steeds erger, steeds krachtiger worden. Eerder is het omgekeerd het geval dat ze steeds afzwakken. Let's consider plagues 4, 5 and 6 now. Laten we ook eens kijken naar de plagen 4, 5 en 6. Plague 4 is described in the Hebrew of the Bible as Arov. De vierde plaag wordt in de Hebreeuwse Bijbel omschreven met het woord Arov. Probably the best way of translating Arov into English would be swarms. En misschien de beste manier om dat woord te vertalen zou zijn met zwermen. Swarms of what? En zwermen van wat? There are different understandings, but the dominant one in our tradition is swarms of wild beasts, of noxious creatures. Er zijn verschillende meningen over van waar die zwermen dan uit bestaan, maar de meest gebruikelijke opvatting binnen onze traditie is dat het zwermen of grote hoeveelheden wilde dieren waren, onaangename wilde dieren. Now, Egypt being overrun by wild animals could certainly be life-threatening. Nu, als je helemaal onder de voet gelopen wordt door wilde dieren, dan kan dat zeker levensbedreigend zijn. That's plague number 4.
Dat is de vierde plaag. Compare plague number 5, which was a pestilence that annihilated the livestock of Egypt. Vergelijk dat met de vijfde plaag, de veepest, waarbij de hele veestapel van de Egyptenaren vernietigd wordt. Now, that did involve loss of life, but with all due respect, that's animal life. We don't equate animal life with human life. Nu, met alle respect, het gaat wel over verlies van leven, maar niet van menselijk leven. En we vergelijken het leven van dieren niet op die manier met het leven van mensen. So no human life was in any way threatened by plague number 5. Human property, that is the property of the Egyptians, their livestock was destroyed. But lives, human life, was not in any way threatened. Bij de vijfde plaag werd geen enkel mensenleven bedreigd. Wel het bezit van de mensen, maar hun levens waren veilig. Again, I think we would all agree, plague number 5 is less severe than plague number 4 that threatens life. En opnieuw zien we, ik denk dat iedereen het daarmee eens is, dat plaag nummer 5 minder ernstig is dan plaag nummer 4. Plague number 6 doesn't threaten life or property. Plague number 6 is boils. En plaag nummer 6 bedreigt zowel geen mensenlevens en ook geen bezittingen. De zesde plaag bestaat uit zweren. Boils are a nuisance. Zweren zijn een onaangenaam iets, ergelijks, meer niet. A very painful nuisance. En wel een hele pijnlijke ergernis. Undoubtedly a much more painful nuisance than lice. En ongetwijfeld een veel pijnlijker ergernis dan luizen. But still, compared with plagues 4 and 5, only a nuisance, no worse. Maar vergeleken met de plagen 4 en 5, niet meer dan een ergernis. So when we consider the sequence of plagues 4, 5 and 6, again, they aren't increasing in severity. If anything, they are of diminishing severity. Dus opnieuw, als we kijken naar deze groep plagen, plaag 4, 5 en 6, dan zien we dat die niet toenemen in sterkte, maar eerder juist afnemen. Let's finally consider plagues 7, 8 en 9. Laten we tenslotte kijken naar de plagen 7, 8 en 9. Plague 7 was the plague of hail. De zevende plaag bestond uit hagel. As explicitly described in the Bible, however, this was nothing like the hail we usually know. This was boulders coming down from heaven. En in tegenstelling, of zoals we in de Torah kunnen lezen, was dit absoluut niet te vergelijken met de hagel die wij kennen. Dit waren enorme kolossen van stenen die uit de hemel vielen. In the case of the plague of hail, we need not conjecture to what extent the plague was a threat to human life, because Moses explicitly warns that anyone, human or beast, that will be outside when the hail strikes, will be struck by hail and killed. En we hoeven in dit geval ook niet naar te gissen of die hagel levensbedreigend is voor mensen of voor dieren. Want de Torah zegt ons expliciet dat al wie op het veld is van de mensen of van de dieren zal omkomen als de hagel op hen neerslaat. So plague number 7 was literally deadly. Dus plaag nummer 7 was letterlijk dodelijk. Plague number 8. En plaag nummer 8. The locust. De sprinkhanen. Now, Pharaoh describes the locust as death, but that's not literally death. De farao beschrijft de sprinkhanen als de dood, maar dat is niet letterlijk de dood. The locust didn't kill anybody. Die sprinkhanen hebben niemand omgebracht. Well, of course, a plague of locusts can lead to mass starvation if there's nothing to eat, but that's not immediate.
En natuurlijk kan een grote sprinkhanenplage wel leiden tot hongersnood en daardoor uiteindelijk sterfte, maar dat is niet onmiddellijk. Once again, plague number 7 threatens life. Plague number 8 threatens property. Opnieuw zien we dat plaag nummer 7 het leven zelf bedreigt en plaag nummer 8 bedreigt het bezit van de Egyptenaren. And plague number 9, the plague of darkness, less severe than either 7 or 8. En de negende plaag, duisternis, is wederom minder erg dan de zevende of de achtste plaag. I would describe darkness again as a nuisance plague. Ik zou de negende plaag, duisternis, opnieuw willen omschrijven als een ergernis. It's a dreadful nuisance, a darkness so thick you can't move in it, but a nuisance. Het is een schrikbarende ergernis dat je 3 dagen lang niet kunt bewegen en niks kunt zien door die vreselijke duisternis, maar toch meer een ergernis. So once again, when we consider the sequence of plagues 7, 8 and 9, it's not increasing severity, it's diminishing severity. En opnieuw zien we dat als we kijken naar de plagen 7, 8 en 9, dat de ernst van de plagen niet toeneemt, maar juist afneemt. So how are we supposed to understand the sequence of the plagues, diminishing severity? Dus hoe moeten we nu de volgordelijkheid van die plagen zien? Nemen ze dan steeds maar af in kracht? Of course, I've been a bit misleading here. Natuurlijk heb ik jullie een klein beetje misleid. When we focus upon these three sums, we may come to the conclusion that the plagues are of diminishing severity. It's kind of like focusing upon the individual trees and losing sight of the forest. Natuurlijk, als we naar deze groepjes van 3 krijgen, dan zien we wel dat de ernst steeds afneemt. Maar dat is ongeveer als kijken naar de bomen en daardoor niet meer zien dat er een bos staat. Of course, the sequence of the plagues leads to increasing severity culminating with the worst of the plagues, the slaying of the firstborn of all of Egypt. Natuurlijk neemt het totaal van de plagen wel toe in ernst. En dat neemt zover toe dat het uitmondt in het hoogtepunt, de dood van de eerstgeborene, de ergste plaag. But still, what we observed with respect to the three sums, 1, 2 and 3, 4, 5 and 6, 7, 8 and 9, is true. Maar dat neemt niet weg dat wat we waargenomen hebben over die groepjes van 3, namelijk 1, 2 en 3, plaag 4, 5 en 6, plaag 7, 8 en 9, dat nog steeds waar is. In each threesome, there is a diminishing severity. Binnen elk drietal is een afnemende ernst. Just from threesome to threesome, each successive threesome becomes more and more severe. Maar van het ene drietal naar het andere drietal zien we dat die drietallen steeds heftiger worden ten opzichte van elkaar. We need to compare not plagues 1, 2 and 3, rather plagues 1, 4 and 7. We moeten niet de plagen 1, 2 en 3 met elkaar vergelijken, maar eerder plaag 1, 4 en 7. The first of each threesome. De eerste van ieder drietal. First, no water to drink. Could be life-threatening, but not directly. The fourth, swarms of wild animals, is more directly life-threatening. The seventh, the plague of hail, is explicitly described by Moses as deadly. De eerste plaag, waarbij water verandert in bloed, kan dodelijk zijn, alhoewel niet direct. De vierde plaag, de zwermen van wilde dieren, die kunnen zeker dodelijk zijn. Maar die plaag nummer 7, die hagel, wordt expliciet omschreven als dodelijk door Mozes.
Likewise, if we compare the second element in each threesome, plagues 2, 5, and 8. En dit zien we ook als we de plagen, de tweede plaag van elke drietal gaan bekijken. De plagen 2, 5, en 8. Frogs, maybe a health hazard, not so hygienic, unpleasant, making everything dirty and grimy. Kikkers, dat zou een gevaar kunnen zijn voor de gezondheid. Het is onhygiënisch, het is vies en onaangenaam. The frogs may cause a loss of property, but certainly nothing like plague number 5, when all of the livestock of Egypt die. En kikkers kunnen misschien leiden tot verlies van bezit, maar zeker niet in vergelijking tot wat er gebeurt bij plaag nummer 5, de veepest, waarbij de hele veestapel wordt vernietigd. And even that pales compared to plague number 8, a plague of locust that leaves you without anything to eat at all. En die plaag op zijn beurt verbleekt weer bij de 8e plaag van de sprinkhanen, die niks overlaten om te eten. A far more devastating loss of property. Dat is een veel ernstiger verlies van bezit. And finally, we described plagues 3, 6, and 9 as all nuisances, but there definitely is increasing severity of nuisance, from lice to boils to this impenetrable darkness that prevents you from even being able to move. En net zo ook de derde van ieder drietal, de plagen 3, 6, en 9, die hebben we omschreven als slechts een ergernis binnen die drietallen, maar er is zeker sprake van een toenemende heftigheid van luizen naar zweren naar die hele dikke duisternis waardoor je niet kon bewegen. Now, my dividing the plagues into these threesomes, I must admit, isn't my idea. En de wijze waarop ik deze plagen nu indeel in drietallen, ik moet toegeven, dat is niet mijn eigen idee. At the Passover Seder, when we recount the 10 plagues, we also recount this very grouping into threesomes by one of the sages of old, Rabbi Yehuda. Op het moment dat ze de Pesach Seder vieren dan, en de plagen herinneren, in herinnering brengen, dan herinneren we ook ons deze groeperingen in drietallen met een onderwijzing van een oude geleerde, Rabbi Yehuda. But the truth is that if we look carefully at the verses that describe the plagues, this conclusion really springs at us from the text itself. Maar eigenlijk als we kijken naar de, wat er geschreven staat, dan springt die conclusie er eigenlijk uit zichzelf al uit, vanuit de tekst zelf. Now of course we've discussed this on previous occasions as well. The crucial key here is we have to pay attention to detail. We hebben ook dit al eens vaker gezegd. Het cruciale is natuurlijk om naar de details te kijken. I suspect we also have to pay attention to what the Bible actually tells us, as opposed to the translation. Because translations can be misleading and often distract us from the subtle nuances in the original Hebrew. En ik denk ook dat we goed moeten kijken naar de details in de tekst zelf. En vertalingen kunnen soms een beetje misleidend zijn en afleiden van die mooie details en subtiele hints in de tekst. So let's consider in succession the way in which God tells Moses to warn Pharaoh about the impending plagues. Laten we kijken naar de wijze waarop God de farao laat informeren door Mozes over de aankomende plagen. Let's start at the beginning
Exodus chapter 7, in verse 15, when God sends Moses to warn Pharaoh about plague number 1. Laten we beginnen bij het begin, plaag nummer 1 in Exodus 7, vers 15. Wanneer Mozes moet aankondigen bij de farao dat de Nijl en het water in bloed zal veranderen. The command begins in the Hebrew, Lech el Paro, which is properly translated as go unto Pharaoh in the morning. Lo, he goes out unto the water, and you shall stand by the river's bank to meet him. And the staff, which was turned into a serpent, you shall take in your hand. 7 vers 15 begint in het Hebreeuws met de woorden Lech el Paro, wat vertaald wordt met ga naar de farao. Ga in de ochtend naar de farao, zie, hij zal naar het water toe gaan. Ga dan aan de oever van de Nijl staan om hem te ontmoeten. En de staf die veranderd is geweest in een slang, moet u in uw hand nemen. Now, we'll return to the motifs of verse 15 shortly. For now, we consider the continuation. In verse 16, you shall say to him, the Lord, God, God of the Hebrews, has sent me unto you, saying, now, we need to pay attention to this line, because it's a very recurrent line in the story of the Exodus. It is not, let my people go. It is, let my people go, that they may serve me. We zullen zo dadelijk weer terugkijken naar het patroon in vers 15. Maar voor nu gaan we eerst door met vers 16. U moet dan tegen hem zeggen, de Heere, de God van de Hebreeën, heeft mij tot u gezonden om te zeggen, en nu moeten we goed opletten, want dit zinnetje komt veel terug in de Exodus, in het verhaal van de Exodus. En het is niet, laat mijn volk gaan, maar laat mijn volk gaan, zodat zij mij kunnen dienen in de woestijn. Zie, je hebt echter tot nu toe niet willen luisteren. Personally, I would prefer translating, not even as let my people go, but send my people forth to serve me. But we won't quibble over the details right now. Eigenlijk zou ik niet eens willen vertalen, laat mijn volk gaan, maar eerder, stuur mijn volk op weg, zodat ze mij kunnen dienen. Of course, maar we zullen het niet over de details hebben. What's critical for us to appreciate is, it's not about liberation. It's not let my people go. It is on the contrary, that they may serve me. They have a job to do. Wat belangrijk is om hier te zien, is dat het niet een verhaal is van bevrijding. Laat mijn volk gaan. Maar dat volk heeft een taak te volbrengen. Namelijk dat ze mij dienen in de wildernis. And of course, the dire consequence if you do not is the plague of blood. En uiteraard, als u dat niet doet tegen de farao, dan is het resultaat de plaag van bloed. We consider plague number 2, and the introduction is critically different. The introduction here in the Hebrew is bo el paro, that is, come in unto Pharaoh. De introductie van de tweede plaag is in het Hebreeuws wel heel anders dan die van de eerste plaag. In mijn vertaling staat nog steeds ga naar de farao toe. Maar een correctere vertaling van het Hebreeuwse bo el paro zou zijn ga of kom naar de farao toe en zeg tegen hem. And of course once again let my people go to serve me. And if not the frogs. En opnieuw zegt hij dan, laat mijn volk gaan zodat ze mij kunnen dienen. En als je het niet doet, dan volgen er kikkers. How is Moses bidden to warn Pharaoh of the third plague? The plague of lice.
En hoe wil God dat Mozes de farao waarschuwt aangaande de derde plaag, de luizen? That's a trick question. By all means, don't trust me on this. Go and look, see if you find in the Bible any words of forewarning about the plague of lice. Dit is een beetje een strikvraag. Geloof mij vooral niet op mijn woorden, maar kijk ook voor jezelf of je ergens een aankondiging ziet over die derde plaag. There is no forewarning for lice. Er is geen voorafgaande waarschuwing aangaande die luizen. That's the first three some. Let's continue in this progression, at least briefly. Dit was met betrekking tot dat eerste drietal. Laten we doorgaan met het volgende drietal. The warning before the fourth plague in Exodus chapter 8, verse 16. God says to Moses, rise up early in the morning and stand before Pharaoh. Lo, he goes forth to the water. And again, say to him, let my people go that they may serve me. Aan het begin van de vierde plaag, bij ons in Exodus 8 vers 20, toen zei de Heere tegen Mozes, sta morgen vroeg op en ga voor de farao staan. Zie, wanneer hij naar het water toe gaat, moet u tegen hem zeggen, zo zegt de Heere, laat mijn volk gaan, zodat ze mij kunnen dienen. Remember chapter 7 verse 15, the warning about plague number 1, almost the same words. You go unto Pharaoh when he goes out to the water, and you stand to meet him. Herinner je dat in Exodus 7 vers 15 bij de eerste plaag bijna met dezelfde woorden de plaag werd aangekondigd. Mozes moest gaan naar de farao en voor hem staan in de morgen. And similarly, in chapter 8 verse 16, you stand before Pharaoh as he goes forth to the water. Zo staat dat ook in 8 vers 20. Sta morgen vroeg op en ga voor farao staan. Then again, the warning for plague number 4. En staat er ook nog achteraan, zie wanneer hij naar het water toe gaat. Ook dat is een herhaling. Zo wordt de vierde plaag aangekondigd. We continue with plague number 5. And again, we find a familiar pattern. Plague number 5, using the expression bo el paro, that is, come in unto Pharaoh. Come into Pharaoh. Say to him, again, let my people go, that they may serve me. And if you refuse, then there is the plague that will destroy your livestock. Laten we kijken naar de vijfde plaag in hoofdstuk 9, vers 1. Daar zien we eenzelfde patroon als bij plaag 2. Kom naar Farao toe en spreek tot hem. Zo zegt de Heere, de God van de Hebreeën, laat mijn volk gaan, zodat ze mij kunnen dienen. En als u het niet doet, volgt de veepest. As for plague number 6, where's the forewarning for plague number 6? I don't know, I don't find it in the Bible. En wat betreft plaag 6, waar is de waarschuwing voor plaag 6? Ik zou het niet weten, ik kan het niet vinden in mijn Bijbel. We continue with the third threesome. We'll do this briefly because our time is limited. But in chapter 9, verse 13, the warning for plague number 7 again begins with, rise up early in the morning and stand before Pharaoh. Stand before Pharaoh, a recurrent theme in plague number 1, plague number 4, and plague number 7. You stand before Pharaoh as Pharaoh is going out. En we zullen nu ook kort kijken naar het laatste drietal. Plaag nummer 7 in Exodus 9 vers 13 opent opnieuw met de woorden, sta morgen vroeg op, ga voor de farao staan en zeg tegen hem. And of course again, as we've seen recurrently, let my people go that they may serve me, and if not, then comes the hail. Dit patroon zien we dus bij plaag 1, 4 en
7. En het wordt ook hier bij de zevende plaag gevolgd door: Zo zegt de Heere, de God van de Hebreeën, laat mijn volk gaan, zodat ze mij kunnen dienen. En zo niet, volgt de plaag. As for plague number 8, the plague of locusts, once again, chapter 10, verse 1, God said to Moses, come in unto Pharaoh. And again, let my people go that they may serve me, and if not, come the locust. Note, come in unto Pharaoh, the same expression we found with respect to plague number 2 and with respect to plague number 5 as well. En de achtste plaag in hoofdstuk 10, vers 1, wordt opnieuw aangekondigd met de woorden: kom naar de farao toe. En in vers 3 vervolgt met: laat mijn volk gaan, zodat ze mij dienen kunnen. Met diezelfde woorden: bo el paro, kom naar de farao toe, zoals ze ook zagen bij plaag 2 en 5. Plague number 9. I'm sure at this point you won't be surprised to learn there is no forewarning for plague number 9 either, just as numbers 3 and 6. En bij plaag nummer 9, je zult vast niet verbaasd zijn dat we ook hier geen voorafgaande aankondiging zien van deze plaag, net zoals dat we zagen bij plaag nummer 3 en 6. So when we consider the pattern emerging here, we realize grouping the plagues in threesomes isn't our idea, it's God's idea. Dus we kunnen zo op deze manier zien dat groeperen in drietallen, dat niet ons eigen idee is, maar een idee van God. And maybe we could also appreciate in this vein why in each threesome the plagues are of diminishing severity. En we kunnen op deze manier ook al begrijpen waarom de plagen binnen die drietallen steeds afnemen in kracht. Each time, God warns Pharaoh. God gives Pharaoh the opportunity to recognize who's in charge. Steeds geeft God Farao de kans om te erkennen wie er nu aan de macht is. And so, in the first plague of each threesome, plagues 1, 4, and 7, you don't go into Pharaoh's space. You wait for Pharaoh to come out and you stand before him and warn him about the coming plague. En bij plaag 1, 4 en 7 gebeurt dat zo dat Mozes niet in de privésfeer komt van de farao. Nee, hij moet wachten totdat farao naar buiten toe komt en hem dan aanspreken. And of course, we know what happens. Pharaoh ignores the warnings, and the plague is unleashed upon him and Egypt in all of its fury. En we weten natuurlijk wat er gebeurt. Farao negeert de waarschuwing, en de plaag wordt in alle hevigheid losgelaten over de Egyptenaren. After the first plague of each threesome, because of Pharaoh's intransigence, he doesn't deserve the respect of Moses waiting outside, standing until he comes. No, for the second plague of each threesome, you go into Pharaoh's space. You come before him in his palace, and you give him the warning what the consequences are for his behavior. En vanwege de onverzettelijkheid van de farao verdient hij het niet bij de tweede plaag om opnieuw opgewacht te worden. Dus dat Mozes het respect toont voor de privéomgeving van farao. Nee, bij de tweede plaag wordt Mozes erop afgestuurd. Stad binnen in de privésfeer van farao. En vertelt hem wat de gevolgen zullen zijn van zijn onverzettelijkheid. Once Pharaoh again refuses to listen, the third plague in each threesome is what we could describe as an extra bonus of punishment. He doesn't even deserve being forewarned. Wanneer Farao ook die tweede plaag negeert,
dan is de derde plaag eigenlijk een soort bonus. En farao verdient het niet eens om daar ook maar enige waarschuwing van te ontvangen. So that each threesome repeats the pattern, even as each threesome becomes incrementally much more severe than the previous threesome. En binnen ieder drietal volgt het dit patroon. En ook al worden binnen elk drietal die straffen steeds minder hevig, van drietal naar drietal wordt het steeds heviger. When does this pattern finally break? En wanneer wordt het patroon weer gestopt? We consider what happens in chapter 11 when we read about plague number 10. We kunnen dat zien de tiende plaag in hoofdstuk 11 van Exodus. When we get to plague number 10, God doesn't tell Moses, stand before Pharaoh or come before Pharaoh. God tells Moses what to say, and Moses' message to Pharaoh is, thus says God, about midnight, I go out into the midst of Egypt. Bij de tiende plaag in Exodus hoofdstuk 11 zien we dat God niet zegt tegen Mozes, ga naar de farao toe en sta voor hem. Hij zegt ook niet, kom naar farao toe. Nee, wat er gebeurt is dat God laat overbrengen aan farao. Nog één plaag zal ik over farao in Egypte brengen. En daarna zal hij u van hier laten gaan. Hij zal zelf over Egypte gaan, te middernacht. In 11 vers 4, zo zegt de Heer, omstreeks middernacht zal ik uittrekken door het midden van Egypte. Until now, I sent my agents, I sent my plagues. Now, directly, I go forth in the midst of Egypt and I smite every firstborn in the land. Tot nog toe heb ik mijn bode uitgezonden. Maar nu zal ik zelf uittrekken door het midden van Egypte. En alle eerstgeborenen in het land Egypte zullen sterven. Maybe in a way we could think of the tenth plague sort of as a new threshold of severity, the beginning of the fourth threesome. We zouden op een bepaalde manier ook kunnen kijken naar deze tiende plaag als een voortzetting van het patroon. En zodat hij dus nu een nieuw drietal inzet, het vierde drietal. Except of course, it never becomes a threesome because the tenth plague is so devastating that Pharaoh finally gives in and sends Israel. Behalve dan natuurlijk dat dit nooit een volledig drietal wordt. Want zoals we weten is dit de laatste plaag, omdat die zo erg was dat farao uiteindelijk dan toch het volk laat gaan. Now obviously what this indicates is eventually farao learns the lesson. Wat het in feite aangeeft is dat farao eindelijk de les heeft begrepen. Of course, undoubtedly, God could have begun the sequence of the plagues with plague number 10, and then there wouldn't have been any need for plagues 1 through 9. Natuurlijk had God ook kunnen beginnen bij de tiende plaag, en dan was er helemaal geen noodzaak geweest voor plaag 1 tot en met 9. So now that we've noted what the sequence of development of the plagues is, I said there are three levels in which we need to consider this order. The next is to consider the reason altogether for all of these plagues. What are they intended to teach? To teach Pharaoh, to teach us, to teach the world. En
Zoals ik aan het begin zei, moeten we de volgorde van de plagen op tenminste 3 niveaus bekijken. En we dat nu op 2 manieren gedaan. We moeten natuurlijk ook nog kijken naar waarom die plagen dan zo zijn zoals ze zijn. Wat hebben ze ons te leren? Wat hebben ze Farao te leren? Wat hebben ze ons te leren? Wat hebben ze de wereld te leren? Now, the truth is that there are a number of lessons that need to be learned. En in feite, er zijn meerdere lessen die geleerd moeten worden. Indeed, in all, we can count 8 statements that accompany the plagues in which God speaks of the need to know something. We kunnen op 8 momenten in de Torah lezen dat God iets zegt dat het met betrekking tot de plagen, dat ze iets onderwijzen, dat er iets te weten valt aan de hand van die plagen. When God first tells Moses of the sequence of upcoming plagues, at the beginning of Exodus chapter 7, God tells Moses what the utmost purpose of all these plagues is going to be. In chapter 7, verse 5, and Egypt will know that I am God when I stretch forth my hand upon Egypt and bring out the people of Israel from among them. Aan het begin van de hele reeks plagen zegt God tegen Mozes wat het uiteindelijke doel is van al die plagen. We kunnen lezen in Exodus 7, vers 5. Dan zullen de Egyptenaren weten dat ik de Heere ben als ik mijn hand over Egypte uitstrek en de Israëlieten. So when we consider the message that is expressed here, when we consider then that first basic central message that God communicates to Moses in chapter 7, verse 5, first, of course, appreciate this isn't intended merely as a teaching to Israel. It's intended as a teaching to Egypt and through Egypt to the world. Wanneer we lezen over dat algehele doel van de plagen, zoals dat aangekondigd wordt in Exodus 7, vers 5, laten we dan vooral ook opmerken dat het niet een les is die alleen geleerd moet worden door de Israëlieten. Eerst en vooral is er een les voor de Egyptenaren en daardoorheen ook voor de hele wereld. Egypt is the most advanced civilization in the known world at this time. Egypte is de meest vooraanstaande beschaving van die tijd. And Egypt needs to know that I am God. En Egypte moet weten dat ik de Heere ben. We've discussed elsewhere, I am God uses the tetragrammaton, the holy four-letter name of God. Wat betekent the significance of the four-letter holy name of God is this is the name that signifies God transcending the bounds of nature, not merely acting within nature, negating nature altogether. Wanneer de godsnaam gebruikt wordt, in het Hebreeuws de 4 letters van godsnaam, dan duidt dat op God in zijn hoedanigheid dat hij de natuur overstijgt. Dus hij handelt dan niet binnen de natuurwetten, maar hij stijgt daar bovenuit en kan ze ook volledig negeren, teniet doen, die natuurwetten. Naturally enough, this is the most basic message of all of the plagues, of all the sequence. But there are still a lot of lessons that need to be learned
on the way. Dit is de basisles, de meest essentiële les die geleerd moet worden uit de plagen. Maar op weg naar deze les zijn er een hoop andere lessen die geleerd moeten worden. When Moses first teaches Pharaoh a lesson, that is, in preparing for the first of the plagues, the plague of blood, the message is pretty much the same one. That is, in chapter 7, verse 17, thus says God, in this you shall know that I am God. How? Because everything is going to turn to blood. Only the author of nature, the sovereign over nature, can overturn nature. De eerste maal dat Mozes een les overbrengt aan de farao, zien we dat die boodschap in formulering nagenoeg gelijk is aan wat we net gelezen hebben. In Exodus 7, vers 17. Zo zegt de Heere, hieraan zult u weten dat ik de Heere ben. Hoe zal hij dat dan weten? Doordat het water in bloed verandert. Alleen de heerser over de natuur kan de natuurwetten opzij zetten en water in bloed veranderen. The second lesson appears during the plague of the frogs, plague number 2. En de tweede les staat vermeld bij de tweede plaag van de kikkers. The context seems awfully strange actually, when Pharaoh is already petitioning to get rid of the frogs. In chapter 8, verse 5, Moses says to Pharaoh, have this glory over me. For what time shall I entreat for you that the frogs will be destroyed? En bij de tweede plaag is de timing van die les die Moses overbrengt aan Farao een beetje gek. Die vindt plaats op het moment dat de farao al vraagt aan Mozes om die plaag op te laten houden. En Mozes antwoordt dan in Exodus 8 vers 9. Maar Mozes zei tegen de farao, houd tegenover mij de eer aan uzelf. Wanneer zal ik voor u, uw dienaren en uw volk vurig bidden om deze kikkers bij u vandaan te halen en u uit uw huizen uit te roeien, zodat ze alleen in de Nijl overblijven? Now even the question actually seems awfully strange, considering that Pharaoh wanted to get rid of the frogs right away. And yet, in the following verse, Pharaoh answers, for tomorrow. Why didn't he say today? Die vraag van Mozes aan de farao is eigenlijk al gek op zichzelf. Hij vraagt dus, wanneer zal ik voor u die kikkers weghalen? Terwijl het toch best wel duidelijk zal zijn dat farao het liefst meteen zo snel mogelijk van die kikkers af wil. En toch, in het volgende vers lezen we dat het antwoord van de farao is, morgen. Waarom? Well, indeed. Why doesn't he want to get rid of them right away? If farao doesn't explain, the Torah, the Bible doesn't explain, maybe we can make a couple of guesses. Waarom wil die farao morgen pas van die kikkers af? De farao legt het niet uit en de Torah, de Bijbel legt het niet uit. Maar misschien kunnen we een aantal suggesties doen. One possibility, maybe Pharaoh thinks that Moses has gotten these frogs because he's a good soothsayer, a good fortune teller, and he knew they were going to be coming, and he knew that they were going to be departing, and Moses is coming to me because he thinks I'm going to ask to get rid of the frogs today, and he knows they're going to disappear today anyway. So I'm going to say, get rid of them for tomorrow, in order to show that it's really all a trick. But of course, Moses says, okay, you asked for tomorrow, be it according to your word, that you may know that there is none like unto God our Lord.
Misschien is het zo dat de farao dacht dat Mozes gewoon een of andere waarzegger is die een beetje in de toekomst kan kijken. Hij heeft gezien dat die kikkers kwamen en hij weet ook weer wanneer ze weggaan. En hij verwacht natuurlijk dat de farao dan zal zeggen dat hij meteen van die kikkers af wil, wat dan Mozes precies in de kaart speelt. Dus zegt hij niet, ik wil nu van die kikkers af, maar morgen. Gewoon om Mozes een hak te zetten. Maar ja, natuurlijk is dit niet het geval. Het is God die beschikt over die kikkers. En Mozes antwoordt dan ook simpelweg, overeenkomstig uw woorden zal het gebeuren, opdat u weet dat er niemand is zoals de Heere onze God. Another possibility, Pharaoh wants to say, I'm in charge here. I can take the frogs. They don't bother me that much. Do it tomorrow. And again, Moses' response is, you want until tomorrow? It'll be according to your word, that you may know that there is none like God our Lord. Een andere mogelijkheid is dat de farao gewoon een groot ego heeft en zegt, hallo, ik heb hier de leiding. Ik bepaal wanneer die kikkers weggaan. Morgen gaan ze weg. Zo erg vind ik ze toch niet. En ook dan kunnen we voorstellen dat het antwoord van Mozes is, overeenkomstig, u wilt ze morgen weg, overeenkomstig uw woorden zal het gebeuren, opdat u weet dat er niemand is zoals de Heer onze God. In either case, Pharaoh is trying to say, I'm still in charge. I'm in charge and I'm not going to ask for the frogs to depart today because I want to show that you're really just doing this as a trick. Or I'm in charge and I can wait until tomorrow. And Moses' response is, you will learn you are not in charge. God is in charge. Welke uitleg, welke kiezen? De boodschap is in ieder geval dat de farao wil zeggen, ik heb hier de leiding. Of het is, ik heb hier de leiding, ik bepaal wanneer die kikkers weggaan. Of het is, ik heb hier de leiding en zo erg vind ik het allemaal niet. Haal ze morgen maar weg. Hoe dan ook, het antwoord van Mozes is, morgen gaan ze weg. Maar je zult leren dat niet jij de leiding hebt, maar God. If you think the frogs are coming or going because of some fortune telling, or because of some sorcery, or because of some natural phenomenon, well, you'll see, the frogs aren't disappearing until tomorrow, so you will know there is none like unto God our Lord. Als je denkt, farao, dat het een trucje is, of waarzeggerij, of een of andere toverformule, dan zult u leren dat dat niet het geval is. Die kikkers gaan weg wanneer God het beschikt. And if you're waiting until tomorrow because you want to show that you're in charge, you are not in charge. There is none like God our Lord. En als u wilt wachten tot morgen voordat de kikkers weggaan, omdat u denkt dat u de leiding hebt, meneer de farao, dan zult u leren dat u niet de leiding hebt, zodat u weet dat er niemand is zoals de Heer onze God. And maybe there's also a little bit of a symbolism in numbers. En misschien zit er wat symboliek in voor wat betreft getallen. This is after plague number two. Dit is bij de tweede plaag. Two is quintessential plural. It's not one, it's something multiple. Twee is een typische getal van een meervoud. Het is niet één, twee is een meervoud. Het eerste meervoud dat je kunt hebben. And so it is after plague number two that Pharaoh is going to learn that there is only one who is in charge. Not multiple, not plural, only. There is none like God our Lord. En dus is het bij plaag nummer twee dat Farao gaat leren dat er maar één de leiding heeft. God, er is niemand zoals hij. Okay, we continue now with the next lesson. The next lesson takes place in the warning over plague number four.
En dan gaan we naar de volgende les. En die vinden we in de waarschuwing voorafgaand aan plaag nummer 4. Again, plague number 4 is the swarms. Swarms in our tradition of wild animals. Opnieuw zwermen, die vierde plaag bestaat uit zwermen, dat zijn zwermen van wilde dieren. And here there is a particular emphasis that we read in verse 18. And I will set apart in that day the land of Goshen, in which my people dwell, that no swarms of noxious creatures of wild beasts shall be there. To the end that you may know that I am God in the midst of the earth. En hier zit een bijzondere boodschap verstopt in die aankondiging van die vierde plaag in Exodus 8 vers 22. Maar op die dag zal ik de landstreek Goshen waar mijn volk woont afzonderen, zodat daar geen zwermen zullen zijn, opdat u zult weten dat ik, de Heere, in het midden van het land aanwezig ben. Why specifically this lesson and here? Waarom nu specifiek deze les en waarom hier? Well, of course, on the one hand, we could say that it is specifically at this juncture, when we get to plague number 4, that we aren't merely dealing with phenomena that are small scale. The water turning into blood. True, it's the entire Nile, but it's still something that is low down on the ground. The frogs, small animals, the lice even smaller. These are wild animals. They cover ground. And it's precisely at that juncture, when they're covering ground, that God is emphasizing, they're covering ground, but they're not coming to where my people are. Dit is de eerste plaag waar de plaag waar die meer omvattend wordt. Tot nog toe waren die plagen redelijk kleinschalig, toegegeven. Het water dat in bloed veranderde, het betrof wel de hele Nijl, maar het was beperkt tot het Nijl en tot het water. En de kikkers en de luizen, het zijn kleine diertjes, die bedekken de grond niet. Maar deze plaag, die wilde dieren, die bedekken de grond. En ook al bedekken ze de grond van Egypte, je zult weten dat ze niet de grond bedekken waar mijn volk woont. And this will teach you again that I am God in the midst of the earth. En dit zal u leren dat ik de Heere in het midden van de aarde ben. How so? Hoe dan? Bring the plague, so to speak, could be just bringing it on and then withdrawing and not paying attention to its consequences. Sorry, could you repeat that? Just bringing on a plague could be seen simply as creating the plague, and then God withdraws and is no longer involved in the consequences of the plague. Just as one could believe in a God who creates the world, but is no longer involved in it. Het teweegbrengen van een plaag zou je kunnen zien als dat God een plaag stuurt en zich er dan niet meer mee bemoeit, dan zijn gang laat gaan. Net zoals dat je zou kunnen denken dat God de wereld geschapen heeft en zich dan niet meer met die wereld bemoeit. Just as in creation, the way that was negated was with affirming repeatedly, God saw that it was good. Seeing that it was good after creating something means that God has an ongoing relationship with the world after it's created. Here too, God brings on the plague, but God continues to be involved and will save
his people from the effects of the plague. That teaches you that God isn't out there. God is here. God is in the midst of the earth. En net zoals dat we bij de schepping zagen, dat God betrokken blijft bij zijn schepping, doordat we konden lezen dat hij steeds zegt, en hij zag dat het goed was, wat betekent dat hij steeds betrokken is op wat hij geschapen heeft. Zo zien we ook hier dat God betrokken blijft bij wat er gebeurt op de aarde. Want die plaag die komt en hij zorgt dat zijn volk ervan gevrijwaard blijft. En dat bewijst dat hij betrokken blijft ook na het teweegbrengen van die plaag. Hij is God in het midden van de aarde. And maybe considering the symbolism of numbers, we'll notice here also, this is in the lead up to plague number 4. En misschien ook hier mogen we een symbolische les pakken uit de nummering van de plaag, de vierde plaag. 4 symbolizes in a plane the 4 cardinal directions: north, south, east and west. The expansiveness of the earth. And in all of that expansiveness, you will learn that God is in the midst of the earth. 4 staat namelijk voor de 4 hoeken van de aarde, de 4 windrichtingen, noord, oost, zuid, west. En in de uitgestrektheid van de aarde, daar staat het getal 4 voor. En Farao mag leren, in die uitgestrektheid van de aarde is God in het midden van van de aarde. That's not only knowing that there is none like God our Lord. That's knowing that God is imminent. God manifests himself in what takes place in our world. Dat betekent dat je niet alleen leert dat de Heere God is, maar dat je leert dat hij dichtbij is, dat hij betrokken is met de dingen die gebeuren op deze aarde. Carrying this one step further, in Exodus chapter 9, in verse 14, this is after plague number 6, lead up to plague number 7. For I will this time send all my plagues upon your person and upon your servants and upon your people, that you may know that there is none like me in all the earth. Die boodschap wordt nog één stap verder genomen bij de introductie van de zevende plaag. In Exodus 9 vers 14. Want deze keer zal ik al mijn plagen op uzelf, op uw dienaren en op uw volk afzenden, zodat u weet dat er op heel de aarde niemand is zoals ik. And part of the same progression. In verse 16, after realizing I could have destroyed you all when I destroyed your livestock, but in very deed for this cause have I made you to stand, to show you my power, and that my name may be declared throughout all the earth. En in het vervolg van het verhaal gaat deze les, deze boodschap verder in vers 16. Nadat God de boodschap heeft laten overbrengen, dat hij ook de Egyptenaren als volk had laten omkomen van de pest, maar dat hij slechts de weestapel getroffen heeft. Vers 16, maar juist hierom heb ik u laten bestaan, om mijn kracht aan u te tonen, zodat mijn naam bekendgemaakt zal worden op heel de aarde. This is not merely to know that I am God in the midst of the earth. Dit is niet alleen maar om te weten dat hij God is te midden van de aarde. This is to know there is none like me in all the earth. Moreover, that my name may be declared throughout all the earth. Dit is om te weten dat er op heel de aarde niemand is zoals ik. En meer nog, dat mijn naam bekendgemaakt zal worden op heel de aarde. And this is between plagues 6 and 7. En dit vindt plaats tussen plaag 6 en 7. All the earth needs to
be seen as the arena in which God's power is made known. De gehele aarde moet gezien worden als het speelveld waarin Gods kracht wordt getoond. Apropos of plague 6 and 7. We noted already that 4 symbolizes the 4 cardinal directions. We hebben al gezien dat het getal 4 staat voor de 4 windrichtingen. But on earth we lead lives not only in a plane, in 2 dimensions, but in 3. In 3 there are 6 directions, because in addition to north, south, east and west, there's also up and down. Maar hier op aarde zijn we niet tweedimensionaal bezig, maar driedimensionaal. Het gaat niet alleen om de windrichtingen in 1 vlak, maar je kunt ook nog naar boven en naar beneden, en dat maakt dat er 6 richtingen zijn. So the number 6 signifies all directions, but there's still something missing. Missing that the number 7 signifies. Dus het getal 6 staat voor werkelijk alle richtingen. Maar toch mist er nog iets. Iets wat het getal 7 weerspiegelt. If you have 6 directions, you still can't identify where your location is unless you have a point of origin, a center, a zero point. Want als je 6 richtingen hebt, kun je nog steeds niet bepalen waar je bent. Je hebt dan een ankerpunt nodig. That 7th is what gives meaning to all the other 6. Die 7e is wat betekenis geeft aan die andere 6. Just as in time, the 7th day, the Sabbath, gives meaning to all the other 6. Net zoals in de tijd, de 7e dag, de Shabbat, betekenis geeft aan de andere 6 dagen. So it is at this juncture between plagues 6 and 7 that you learn this lesson that there is none like me in all the earth. Dus het is op dit kritieke ogenblik tussen plaag 6 en 7 dat je deze les leert. Dat je weet dat er op heel de aarde niemand is zoals ik. But of course that's not all. Maar dat is natuurlijk niet alles. After plague number 7 and before plague number 8, in verse 29 we read, I will spread forth my hands unto God, the thunder will cease. Neither shall there be any more hail, that you may know that the earth is God's. Aan het einde van de 7e plaag en voor de 8e plaag lezen we in Exodus 9 vers 29. Toen zei Mozes tegen hem, zodra ik de stad uitgegaan ben, zal ik mijn handen uitspreiden naar de Heere. De donder zal ophouden en het zal niet meer hagelen, zodat u weet dat de aarde van de Heere is. What's the difference between that you may know that there is none like me in all the earth, and that you may know that the earth is God's? What's the difference? Wat is het verschil tussen de boodschap, zodat u weet dat er op heel de aarde niemand is zoals ik, en zodat u weet dat de aarde van de Heer is? Wat is het verschil? If all you would have were to be that there is none like me in all the earth. Okay, so you know that God is unparalleled in the earth. But you may also come away thinking that God is only of the earth and not beyond the earth. Als je alleen weet en leert dat er op heel de aarde niemand is zoals God, dan weet je dat hij door niemand geëvenaard wordt in kracht op heel de aarde. Maar je zou nog steeds kunnen denken dat hij van de aarde zelf is. The earth is God's means the earth is subsumed within God. But God is beyond the earth. God transcends the earth. And that lesson is crucial in order to understand just what we mean by knowing God's holy name. Maar als het dan staat, zodat u weet dat de aarde van de Heer is, dan betekent het dat de aarde ondergeschikt is aan
God. En dat God dus de aarde overstijgt. En dan krijgen we de betekenis echt te zien van de godsnaam. Only once you know that God is transcendent of the earth and the whole earth is God's, are you prepared for that next crucial lesson, that crucial lesson that becomes the essence of the teaching of the plagues in the lead up to plague number 8, that you may know that I am God. God, again, the tetragrammaton, God not acting in nature, not simply manipulating nature, God negating the system, God negating nature, God transcending nature. En als je deze lessen hebt geleerd, dat hij de enige is op heel de aarde en dat hij de aarde en de natuur overstijgt, dat hij ongeëvenaard bovenaan staat, dan ben je klaar om de les te leren. Zoals die staat in 10 vers 2, dan zult u weten dat ik de Heere ben, het tetragrammaton, de vierletterige naam van God. Zoals we eerder al zeiden, de naam die erop duidt dat God boven de natuur staat, niet gebonden is aan de natuurwetten, maar zelf de auteur ervan is en niet volgens die regels hoeft te handelen, maar die regels kan ombuigen en opzij zetten naar eigen goeddunken. So now, specifically, we have come full circle in fulfilling that initial mandate. The idea that had been expressed by God to Moses before the plagues even began, so that Egypt will know that I am God. Exactly what's expressed here. And what Moses conveys to Pharaoh as well. Through this, through these plagues, you will know that I am God. Fulfilled here, that you may know that I am God. En zo is de cirkel volledig rond. Daar waar we begonnen, dat de basisboodschap was, dat Egypte moest weten dat de Heere God is, nog voordat alle plagen begonnen waren. Dat hadden we gelezen in Exodus 7, vers 5. Diezelfde uitdrukking vinden we nu in dit hoofdstuk. Als we lezen dat de Egyptenaren te horen krijgen, dan zult u weten dat ik de Heere ben. What an exalted and uplifting climax for a conclusion, right? Wat een geweldig hoogtepunt voor een conclusie, toch? Of course, wrong. Maar dat is natuurlijk niet zo. That's only the lead up to plague number 8. We're not finished yet. Dit is pas de opmaat naar plaag nummer 8. We zijn nog niet klaar. And there is still one more crucially important lesson to learn, expressed specifically in the lead up to the final, most devastating plague, the plague of the firstborn. En er is nog een cruciale les te leren en die wordt specifiek overgebracht voorafgaand aan die laatste allesverwoestende plaag. The background in Exodus chapter 11, verse 5, and all the firstborn in the land of Egypt shall die, from the firstborn of Pharaoh that sits upon his throne, even unto the firstborn of the maidservant that is behind the mill, and all the firstborn of cattle. Everyone will die. De achtergrond lezen we in Exodus 11, vers 5. En alle eerstgeborenen in het land van Egypte zullen sterven, van de eerstgeborenen van de farao af, die op zijn troon zitten zou, tot de eerstgeborenen van de slavin die achter de handmolen zit, en alle eerstgeborenen van het vee. Alles wat eerstgeboren is, zal sterven. En in all of this devastation, in all this havoc, in verse 7, but against any of the people of Israel shall not a dog wet its tongue, or growl, whine, anything, against man or beast. Why? That you may know, this is the final lesson, that you may know how God does put a difference
between Egypt and Israel. En in vers 7 lezen we dan, maar bij alle Israëlieten zal nog geen hond zijn tong roeren tegen mens of dier. Te midden van al die verwoesting is er bij de Israëlieten nog geen hond die zijn tong verroert. En zo wordt de laatste les overgebracht. Zo zult u weten dat de Heere onderscheid maakt tussen de Egyptenaren en de Israëlieten. That's the final lesson? To know that God puts a difference between Egypt and Israel? Is dat de laatste les? Dat God onderscheid maakt tussen de Egyptenaren en de Israëlieten? Evidently the answer is yes. En het is overduidelijk ja, dit is inderdaad het antwoord. Why? Waarom dan? You know, all along we might well have been asking ourselves that you will know there is none like God, that God is in the midst of the earth, that God is unique, there is none like me in all the earth, that the earth is God, that I am God. All these statements, we might think, sound almost egotistical. So what was the last word? Egotistical, that is, as if God wants to be exalted. God wants us to admire him. Dus al die eerdere lessen die dat je zult weten dat er niemand is zoals de Heere, dat de Heere God is te midden van de aarde, dat de aarde van God is. Al die boodschappen, dan zou je kunnen denken dat God een beetje een egocentrisch iemand is die alleen maar wil dat hij bekend wordt en hij geëerd wordt. So of course it's important for us to stress, it's not that God. God doesn't need any of this. Maar het gaat God er helemaal niet om eer te krijgen van mensen, want God heeft dat niet nodig. Of course, it's all about us. Het gaat niet over hem, het gaat over ons. As expressed, admittedly, in a different context, in Deuteronomy chapter 10, verses 12 and 13. In een iets andere context, in Deuteronomium 10, vers 11 en 12. Now Israel, what does God your Lord ask of you? What's God asking of you? Vers 12. Nu dan, Israël, wat vraagt de Heere uw God van u? There's a very long list here. To fear God your Lord, to walk in all his ways, to love him, to serve God your Lord with all of your heart, with all of your soul. En wat vraagt hij dan? Volgt een hele lijst. Wat vraagt hij van u? Dan de Heere uw God te vrezen, in al zijn wegen te gaan, hem lief te hebben en de Heere uw God te dienen met heel uw hart en met heel uw ziel. To keep all the commandments of God and his statutes which I command you this day, this is all that God's commanding you. Doesn't sound like anything small, does it? En de geboden van de Heere en zijn verordeningen die ik u heden gebied in acht te nemen. Dat is niet niks. Er wordt heel wat gevraagd hier, toch? Well, the translation has changed the order of the words in the Hebrew, but the last two words in Hebrew, at the end of verse 13, L'tov lach, for your own good, says it all. Maar als we dan de afsluiting van vers 13 lezen, in het Hebreeuws, letov lach, u ten goede, dat zegt het allemaal. God isn't giving you any of these commandments in order for him to benefit. It's for you to benefit. God geeft al deze geboden niet omdat het hem ten goede zal komen. Hij geeft ze omdat het ons ten goede zal komen. God likewise does not give
these lessons in order for God to get any benefit from them, but for us to learn the lessons for our own lives, in exalting ourselves, in lifting ourselves up toward God. Net zo zijn die plagen niet zodat God er zelf iets aan heeft, maar ze leren ons iets. Wij leren wie God is en hoe we hem eer kunnen brengen en onszelf kunnen naar een hoger doel kunnen brengen tot hem. And how does this bear on the final lesson of the plagues? That you may know that God puts a difference between Egypt and Israel. What's the relevance? En hoe zien we dat dan terug in die laatste les die we lazen? Zo zult u weten dat de Heer onderscheid maakt tussen de Egyptenaren en de Israëlieten. Wat is daar nu precies de les? Because the plagues of Egypt aren't going to happen every day. Want de plagen die over Egypte kwamen, zullen niet elke dag gebeuren. Who is to carry this charge for generations to direct the world back to God? Wie zal de taak krijgen om generaties lang de wereld terug te verwijzen naar God? That's the mission God gives Israel. Dat is de missie die God geeft aan Israël. And so, at the end of all the lessons that you're supposed to learn about God, the most important conclusion is to learn that there is an ongoing mechanism to continue to learn these lessons. Dus het belangrijkste wat we leren aan het eind van deze hele serie lessen is dat er een mechanisme is dat voortduurt om God te leren kennen. That's the culmination of this progression. Dat is waar deze plagenreeks in uitmondt. Now, this inevitably finds its expression not only in the lessons that the plagues are supposed to teach, but also when we consider how, indeed, Pharaoh learns them. Maar we vinden die les natuurlijk niet alleen terug in zoals we dat geleerd hebben aan de hand van de plagen, maar we zien het ook aan de hand van hoe Farao deze les geleerd heeft. And this brings me briefly to our third and final progression today, when we consider what Pharaoh learns from the plagues and how the plagues, ironically, rehabilitate him. En dit brengt me naar de laatste en derde wijze waarop we kijken naar deze plagen, namelijk hoe Farao leert van deze plagen en hoe, in zekere zin, die plagen hem helpen om weer opgebouwd te worden. It all starts in Exodus chapter 5, verse 2, when Pharaoh says, "Who is God that I should hearken unto his voice to let Israel go? I know not God, and moreover, I will not let Israel go. I'm not interested, I don't know about God, and I don't care." Het begint allemaal in Exodus 5, vers 2. De farao zei, wie is de Heere naar wiens stem ik zou moeten luisteren door Israël te laten gaan? Ik ken de Heere niet en ik zal Israël ook niet laten gaan. Ik ken hem niet, het interesseert me niet, het zal wel allemaal voorbij gaan. Well, after plague number 2, Pharaoh is already entreating. He calls Moses and Pharaoh and said, entreat God that he take away the frogs from me and from my people. Clearly, a lot has changed since Pharaoh said, I know not God. Entreat God, take away the frogs. Het is al bij de tweede plaag dat we een hele verandering zien bij de farao. Hij zegt dan tegen Mozes en Aaron, bid vurig tot de Heere dat hij de kikkers van mij en mijn volk wegneemt. In 8 vers 8. Er is zeker al een hoop veranderd sinds dat de farao zei, ik ken God niet. Want hier zegt hij al, bid vurig tot God.
a major achievement, but is it sufficient? Of course not. Dat is een geweldige prestatie, maar is dat voldoende? Nee, dat is het niet. So the next threshold that we see in Pharaoh's development is how he responds to the plague of the swarms of wild animals. En de volgende stap in de ontwikkeling van Farao, in wat hij leert van deze plagen, zien we bij de vierde plaag, de zwermen van wilde dieren. There's a crucial, subtle change. In chapter 8, verse 24, entreat for me. Er is een subtiele toevoeging, een subtiele verandering ten opzichte van wat we net lazen. Net lazen we bid vurig dat de plaag weggaat. En nu lezen we in 8, vers 28, bid vurig voor mij. Can we imagine how humiliating it is for someone who presented himself as a god to ask Moses and Aaron to beseech God on his behalf? And it's not merely entreat God to take away the frogs. Entreat for me is an admission. I'm lacking. I have needs. And I can't do it on my own. I'm not God. Kun je voorstellen hoe vernederend het is voor iemand die zichzelf presenteert als een god, dat hij nu moet vragen aan Mozes en aan Aaron, bid vurig voor mij. Het is niet alleen bid vurig dat die plaag weggaat, nee, bid vurig voor mij. Ik heb iets nodig, ik heb gebreken, ik ben geen god. After the plague of the hail, after plague number 7, we crossed an additional threshold. Na de zevende plaag, die van de hagel, dan doorbreken we opnieuw een grens. Chapter 9, verse 27, I have sinned this time. God is righteous, and I and my people are wicked. Entreat God. Let there be enough of these mighty thunderings and hail. I have sinned. In hoofdstuk 9, vers 27 en 28 zegt Farao: ik heb deze keer gezondigd. De Heer is de rechtvaardige. Ik daarentegen en mijn volk zijn de schuldigen. Bid vurig tot de Heer dat er geen donder van God of hagel meer zal zijn. En hier toe. Obviously, it's not enough. Maar ook hier, duidelijk is het nog niet genoeg. We consider what takes place after the locust strike. When Pharaoh says in chapter 10, in verses 16 and 17, I have sinned against God your Lord and against you. Now therefore forgive, I pray you, my sin only this once, and entreat God your Lord that he may take away from me this death only, the locust. We kunnen lezen in Exodus 10, vers 16 en 17 hoe Farao reageert op de plaag van de sprinkhanen. Toen haastte Farao zich om Mozes en Aaron te roepen en hij zei: ik heb gezondigd tegen de Heer uw God en tegen u. Nu dan, vergeef mij toch nog deze keer mijn zonde en bid vurig tot de Heere uw God dat hij alleen deze dodelijke plaag, deze dood, van mij wegneemt. What difference is there between the way Pharaoh reacts here after the plague of locust and the way Pharaoh had reacted previously after the plague of hail? Wat is het verschil tussen deze reactie van Farao bij de plaag van de sprinkhanen ten opzichte van de reactie van Farao bij de plaag van de hagel? First of all, I haven't just sinned against God. I've sinned against you. And I need to beg your forgiveness. Now therefore forgive, I pray you,
my sin only this once. Ten eerste, hij zegt niet alleen ik heb gezondigd tegen de Heere uw God, maar ook tegen u. En ik heb uw vergeving nodig. Nu dan, vergeef mij toch nog deze ene keer mijn zonde. I suspect we all know people who are very quick to apologize to God, but seem almost incapable of apologizing to their fellow human being for the sins they commit against their fellow human being. Ik denk dat we allemaal wel voorbeelden kennen van mensen die heel snel zijn met het aanbieden van excuses aan God, maar die het heel moeilijk vinden om vergeving, excuses aan te bieden en vergeving te vragen aan mensen voor de zonde tegen hen begaan. I have sinned against God your Lord and against you, therefore forgive me, because I have sinned. That's a new threshold. Ik heb gezondigd tegen de Heere uw God en tegen u. Nu dan vergeef mij toch deze ene keer mijn zonde. Dat is een nieuwe doorbraak. And we'll add further, an additional dimension. The previous time, after the plague of hail, indeed, Pharaoh says, I have sinned, but he says, I and my people are wicked. And he doesn't say, forgive me. En natuurlijk merken we op dat er nog een verschil is. Bij de vorige plaag zei hij wel, ik en mijn volk zijn de schuldigen, maar hij zei niet, vergeef mij. Collective, group, responsibility. It enables us to not really see ourselves as so terribly guilty. Als hij zegt, ik en mijn volk zijn de schuldigen, dan identificeert hij zich met een hele groep, zijn hele volk. En dat geeft je nog een beetje de ruimte om weg te kruipen. Not anymore. Now it's not I and my people are wicked. Now it's forgive, I pray you, my sin only once. Because I recognize it's my sin. En nu is dat niet meer het geval. Hij zegt niet, ik en mijn volk zijn de schuldigen, maar vergeef toch mijn zonde deze ene keer. But of course we're still not quite finished yet, because we have, after all, one more lesson. The most dire lesson of all to be learned after the slaying of the firstborn. Maar dit is natuurlijk nog niet alles. We hebben nog één cruciale les te leren. Naar aanleiding van de dood van de eerstgeborene. In chapter 12, verses 31 and 32. Rise up! Get you forth from among my people, both you and the people of Israel. Go! Serve God as you have said. In hoofdstuk 12, vers 31. En hij riep Mozes en Aaron in de nacht en hij zei, sta op, ga weg uit het midden van mijn volk, zowel u als de Israëlieten, en ga weg, dien de Heere zoals u gesproken hebt. Take both your flocks and your herds as you have said, and be gone, and bless me also. Vers 32, neem zowel uw kleinvee als uw runderen mee, zoals u gesproken hebt, en ga heen, en zegen ook mij. Nou, we might look at this and say, does it make a difference? Entreat God or bless me? Isn't it all the same thing? We zouden kunnen zeggen van ja, is dat nou echt anders? Bid vurig tot de Heere, of dat de farao nou zegt, zegen mij ook? Is er een verschil? I think not. Ik denk het niet. Entreat God, have him let me out of this problem. You're such a nuisance. Pray to God and give me relief. Bid vurig tot God. Dan zegt hij eigenlijk, ik wil dat je me verlost van deze plaag, deze ergernis. Verlos me daarvan. What happens in the reaction to plague number 10. Ironically, after the most devastating of plagues, Pharaoh says, you bless me. I realize you are not a nuisance. You, rather, are a source of blessing. Maar nu, na die laatste plaag, zegt de farao in feite niet,
verlos mij van deze ergernis, waarmee je ook zou zeggen, jij bent een ergernis. Hij ziet Mozes niet als een ergernis, maar als een bron van zegen. Zegen ook mij. Recall the final lesson that Pharaoh was supposed to learn. That God makes a difference between Egypt and Israel. That Israel has a special mission, a God-given mission. Doesn't make things easy for it. But that mission is crucial for the world, not just for Egypt, for the whole world. Herinner je die laatste les die we eerder zagen, dat God onderscheid maakt tussen de Egyptenaren en de Israëlieten. Dat Israël een specifieke missie heeft in deze wereld. En die les is er niet alleen voor de Egyptenaren, maar voor heel de wereld. It is for that mission that God has demanded from the outset of Pharaoh, not let my people go, let my people go to serve me. En het is ten behoeve van die missie dat God niet van Farao verlangd heeft, laat mijn volk gaan. Aan het begin al zei hij, laat mijn volk gaan, zodat ze mij kunnen dienen. Not freedom from all restraint, but freedom from being your servants, so they will become servants of God. And his messengers, with his message of godliness and spirituality to the world. Niet laat mijn volk gaan en los van alles wat hen onderdrukt alleen. Nee, laat ze gaan dat ze geen slaven meer van jou zijn, maar dat ze mijn dienaren zullen zijn en mijn boodschappers, mijn boodschap van heiligheid en goedheid kunnen brengen in deze wereld. It was a long, arduous course, but eventually Pharaoh got the message. Bless me also, because you are the source of blessing. Het was een lange en moeilijke cursus voor hem, maar uiteindelijk heeft Farao de les geleerd. En hij zegt, zegen ook mij. Mozes, jij bent een bron van zegen. And of course, the most crucial thing for us to remember is, this is not ancient history. En wat we goed voor ogen moeten houden, is dat dit niet hele oude geschiedenis is. We read in Micha in chapter 7, verse 15, as in the days of your going forth out of the land of Egypt, will I show unto him marvelous things. We lezen in de profeet Micha 7, vers 15. Als in de dagen toen u uit het land Egypte trok, zal ik het wonderen doen zien. Ultimately, I'm showing those marvelous things, not only to Israel, but the entire world. Uiteindelijk laat ik die wonderen niet alleen aan Israël zien, maar aan de gehele wereld. And likewise in Jeremiah chapter 16. When we read in verses 14 and 15, as God lives, that brought up the children of Israel out of the land of Egypt, that's not going to be said anymore, but rather, as God lives, that brought the children of Israel from the land of the north and from all the lands where he had driven them. That's not merely going to be said by Israel, but by the world, because ultimately, Israel will be the means through which the entire world will come to know God. En zo lezen we ook in Jeremia 16, vers 14 en 15. Daarom zie je, er komen dagen, spreekt de Heer, dat er niet meer gezegd zal worden, zo waar de Heer leeft, die de Israëlieten uit het land Egypte geleid heeft. Maar, zo waar de Heer leeft, die de Israëlieten uit het land in het noorden en uit al de landen waarin hij hen verdreven had, geleid heeft. Ik zal hen terugbrengen in hun land, dat ik hun vaderen gegeven heb. Het is niet een les alleen voor Israël, niet alleen Israël zal God prijzen ervoor, maar heel de wereld zal het weten. And so, the light of God will illuminate the entire world. En zo zal het licht van God de gehele wereld verlichten. And the plagues, in all their fury, in all their horror, will have served as the means for the entire world to know that
there's God, that everything ultimately is a reflection of something so much greater, so much more wondrous. En die wonderen en die plagen zullen gediend hebben als een middel om die boodschap over te brengen dat God boven alles is en heerlijk is en dat alles zijn heerlijkheid als een wonder reflecteert. Ultimately, the most crucial lesson of the plagues, the most crucial lesson altogether of God being revealed in the world, is a physical universe is never self-justifying. It is a means to something greater, something infinitely more sublime, something holy, something godly. De meest cruciale les van de plagen is dat Sorry, could you the plagues of Egypt, more than they destroyed Egypt, destroyed the Egyptian ideology that regarded the physical, that regarded the sensual as the be-all and end-all of everything. De boodschap van de plagen is dat er meer is dan alleen dit, dan deze fysieke wereld. De Egyptische maatschappij verheerlijkte die materiële wereld. En de wonderen die God teweeg brengt, middels de plagen in die fysieke wereld, verwijzen naar iets zoveel mooiers en wonderlijkers wat boven die fysieke wereld uitstijgt. And so ultimately then, the plagues of Israel, of Egypt, are the source of blessing for the world. And even for Egypt. En door die heenwijzing, dat de plagen dus erop wijzen dat er meer is dan deze fysieke wereld, dat er iets hogers is, zo zijn dan toch die plagen uiteindelijk een zegen voor de rest van de wereld en voor Farao. When they lead us to God, they are the utmost blessing. And when they lead Pharaoh to the realization that Israel is a source of blessing because Israel will bring him and the world to God, the entire world becomes blessed. Als de plagen ons brengen naar God, dan zijn ze uiteindelijk toch een soort van zegen. En ook Farao realiseert zich dit, dat Israël een bron van zegen is. God bless you. God zegen u.